Goedemorgen allemaal. Wie was niet vorige keer hier? Sterkte. Want u kent mij dan niet en u hoort niet. De anderen zitten een beetje voor. U kent mijn uitspraak en alles. Maar ja, wat ik wil zeggen is sterkte. Want zij zijn allemaal met een hele dag met mijn Nederlandse uitspraak en dingen iets meer gewend. Wij gaan vandaag echt verder. Zoals ik het al de eerste keer gezegd heb, vorige keer hebben we gekeken naar het evangelie in trends. Wij gaan vandaag daarmee verder. Je moet maar je Bijbel ook dichterbij houden. Meer ook nu op het evangelie. Maar ook aan het einde kom ik bij een van de trends wat ik denk niet allemaal altijd goed in de gaten hebben en zien. Dit is iets wat wij echt ook als christenen naar moeten kijken. En dan in december kom ik terug. Vandaag komt, wat is het evangelie? Hoe kijken wij daar tegenaan? Maar dan ook, hoe kan je het ook zo eenvoudig mogelijk aan de kind uitleggen? Nee? Dat is dan die keer. Maar ik wil, voor ik verder ga, ik heb daar gekeken, zij zijn er niet. Het boek van John MacArthur, het evangelie van Jezus. Wie kent het? Nou, ongeletterde. Nee, als je dit boek nog ergens kan tegenkomen, dit is zijn vorige uitgave. Dus hij is eerst zo gekomen en dit is hoe hij nu is. Dit boek heeft John MacArthur geschreven toen hij als eerste boek bijna. En dat heeft zo een radicale gevolg gehad onder de kerk. En ik dacht je uit om het te lezen, want hij is heel sterk daarop. Dus niet ik neem alleen Jezus aan, maar hij is mijn Heer. Komen wij op terug. En dan daarachter, laatste boeken. In de rij zijn 4 boeken van Paul Washer, ook over het evangelie. Gaan dit ook maar lezen. Heel sterkte, als je dit ook gaat lezen, maar veel zegen voor jullie. Goed. Wij kijken vandaag eerst, ik wil niet die ding laten vallen, maar daar neerzetten. Dit is gehalloweend hier, ik wil net een beetje meer ruimte maken. Hoe de Heer Jezus en zijn discipelen het evangelie gebracht hebben. Ik denk, daar moeten wij beginnen. En ook kijk, wat heeft hij verkondigd? En niet met onze brul van theologie. Hoe moet ik daar naar kijken? En waar ben jij? Vandaag ga jij weer ongelukkig de John Deere horen. Dus wij kijken. Hoe heeft Jezus het gedaan? Nou, jullie gaan eerst beginnen. En dan met jouw buurman praten voor 2 minuten. Even snel. Het is hoe Jezus het gedaan heeft. Heeft hij het gedaan? 2 minuten. Wij gaan jou niet een vinkje geven of een kruisje. Dus... Wij dachten dat Jezus de waarheid echt voorop stelde. Dus in de boodschap die hij bracht, hield hij denk ik wel in enige mate rekening met de gevoelens van mensen. Alleen de waarheid had echt wel prioriteit. Goed. Short and sweet. Nog iemand? Ja, daar is hij. Ik denk hij is niet aan. Daar is hij. Oeh, nou, hallo. Ja. Het koninkrijk van God is nabijgekomen. Bekeert u en gelooft het evangelie. Hij heeft het al reeds gelezen. Goed. Ik wil hier een aantekening maken. Men zien Jezus
op een manier wanneer hij publiekelijk praatte, duidelijk, wat jy nou aangehaald hebt, op een manier het evangelie duidelijk, of duidelijk, zeg maar een reactie oproep. Is nabij gekomen, het koninkrijk van God. Hopelijk hebben mensen gevraagd, maar wat is dit? Maar dan kom hij direct en bekeer jou. Oei. En ik weet, hier zit mensen misschien vandaag uit kerken, maar je kan je niet bekeren, de Heer moet het geven. Nee? Wij gaan daarop in. Maar het koninkrijk van God, maar dan zie je hem ook bij de Samaritaanse vrouw. Nee? Totaal anders. Dan heeft hij interactie. Dus wij gaan vandaag kijken naar ook principes van het evangelie, hoe het gebracht is. En wij gaan ook kijken, en dan ook wanneer ik bij het kinderwerk kom, gaan wij het zo in een notendop samenvatten en zeggen, dit zijn de belangrijke dingen wat aan kinderen ook doorgegeven moet worden. Ik wil vragen, Mattheüs 4 vers 17 heeft hij voor ons schitterend aangehaald. Lucas 5 vers 31 vers 32. Wie wil dit voor ons lezen? En dan ook Lucas 13 vers 3. Iemand uit die blok, Lucas 5. Net jou hand, dan weet ik daar is iemand wat het neemt. Maar Jezus antwoordde en zei tegen hen, die gezond zijn, hebben geen dokter nodig, maar wie ziek zijn. Ik ben niet gekomen om rechtvaardigen tot bekering te roepen, maar zondaars. Ja. Ik ga straks iets daarover zeggen in Lucas 13 vers 3. Ja. Daar is een situatie waar, kan ik zeggen, op een andere schaal misschien maar een 9/11 plaatsvond. Een toren is in elkaar gestort. En de vraag kwam of waren die mensen nou meer zondig dan wij? En dan krijg je die antwoord, hij zegt, bekeer jij jou, zorg dat jouw leven gereed is. Oké. En nou wil ik dat jullie, omdat wij ook nog de trends in ons achterhoofd houden, kijk naar de Bijbel. Hoe het evangelie verkondigd wordt en wat horen wij vandaag? Stemt het overeen? Nou, ik heb het vorige keer genoemd, een van de grootste invloeden die de eerste wereld kapot maken, dat zijn de invloeden van de sociale wetenschappen. Nee, dat heb ik gezegd. Wij proberen, en Jezus komt net en hij brengt het evangelie duidelijk. Bekering, ja, wat vraagt hij wanneer hij dit zegt? En het is interessant, het is een opdracht. Als de Heer zegt bekeer of zelfs het geloof het, stel jouw vertrouwen, dit komt in de imperatief vaak naar voren in de Bijbel. Dit betekent de gebiedende wijs. Is niet, gaan zit nou daar en wacht nou en kijk. Maar dit is juist dat deel van het evangelie die wij missen. Bekeer jou. Dus zelfs door Petrus, gaan het niet aanhalen vandaag, maar op Pinksterdag heeft hij het zo'n krachtige boodschap gebracht. En de mensen zeggen, wat moeten wij doen, mannen, broeders, gaan bekeren. Nou is mijn vraag. Wat moet ik hiermee? Kan ik dit doen? Moet ik het doen? Kom ik zo op terug. En nu komen wij bij de Deuteronomium 29:29. Kan ik iemand vragen om dit goed te lezen? En de mensen wat het nou voor de 4e keer al gaan horen, dit is jammer voor jullie hoor. Wie gaan Deuteronomium lezen? Iemand hier, 29:29. Ja, hier voor me. De verborgen... Oh, dat is hij. De verborgen dingen zijn voor de Heer, onze God.
Maar de geopenbaarde dingen zijn voor ons en onze kinderen tot in eeuwigheid om al de woorden van deze wet te doen. Dank je wel. De verborgen dingen is voor wie? Voor de Heer. De geopenbaarde dingen is voor ons en onze kinderen. Dan wil ik eerst een stelling maken. Wij zijn vooral gefocust op de verborgen dingen. Hoe werkt dit? Wat kan dit? Maar als zekere goed, waar de Heer zegt, het is voor hem. Hij begrijpt dit. En nou ga ik heel beledigend zijn. Wij zijn te dom. Wij zijn mensen. En om dit te verduidelijken is, kijk goed wat staan daar. Maar hoe dan, bijvoorbeeld nou met bekering? Weet, daar zijn ook tekstversen die je doorkrijgt, maar bekering is, En de Heer heeft een bekering geschonken. Hier komt de Heer Jezus en hij zegt, bekeer jou. En je kan de hele kerkelijke wereld in twee lijnen God zien. De Heer doet het. Ik krijg jong mensen, ik wacht maar. En de andere kant, hoe moet ik hier nou kijken? Nou, de enige manier wat ik dit op een rij kon zetten, is dat plaatje. Kennen jullie dit? Dat is een termiethoop in Afrika. Een miershoop. Binnen krioelt het van mieren en termieten en alles. En als je daar komt en je wil... Ja, dat is vaak niet eens makkelijk af te breken. Nou, verdraag mij maar. Nou, sta ik daar. En hier is die hoop. En ik zie, daar komt iets aan. Wat voorspelt het voor die hoop? Slecht nieuws. Want hij is bezig om een braakland te. Maar, ik ga naar de mieren. Tok, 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 aan de miershoop. Ik zeg, hey, makkerkies. Hier komt een John Deere tractor aan. En weet je, dan gaan ze allemaal... Staan ze op een achterpoortje. Een John Deere tractor, ja! Ik zeg, wegwezen. Diep de grond in. Gebeurt het. Ik praat. Ik zeg. Ze kijken niet eens op. Hoe ga ik dit overdragen? Ik moet een mier worden. En als je mieren kennen, zoals met bijen ook, als daar een vreemde komt, dan was hem doden. En van het begin af heeft Jezus weerstand gehad. Want hij was God en mens, hij is daar. Nou kijk je naar die mieren, jij moet mier worden. Wat wil ik met het beeld, wat wil ik hier overdragen? In de kader van Deuteronomium 29. Daar zijn dingen wat voor ons... Je kan dit niet verzoenen. Vertel mij nou, hoe werkt de drie-eenheid? Kom, ik zal het graag wel weten. Wie gelooft dat God de drie-enige God is, wat ik zie? En jullie gaan geen in dit wagen om het mij uit te leggen? Mensen, daar zijn waarheden in de Bijbel en ik geloof, hier komt de belangrijke. Waar de Heer aan jou zegt door een zekere moment, Efeze 1, voor de grondlegging van de wereld heb ik jou uitgekozen. Leg dit nou voor mij uit. En dan komt dezelfde Heer Jezus in mijn leven en hij zegt, bekeer jou. Maar ik zal uitverkoren. Snap jullie? Nee. Maar wat die Heere doen,
wat ik geloof met Deuteronomium is, de eerste is, ik openbaar waarheid. Geloof het. Daar zijn tekstversen waar hij komt en hij zegt, bekeer jou. Ja, ik moet nou wachten. Nee. Daar staan, bekeer jou en je preekt het en je vertelt het iemand. En aan de andere kant kan je ook naar mensen gaan en je zegt, als zij tot geloven komen, weet jij, de Heer heeft jou al lang uitgekozen. Hoe werkt het? Je bent te dom om het te begrijpen. En voor God is het logisch. Dus alsof jij aan een baby de Pythagoras-stelling wil uitleggen. Dus waar? Snap er niks van. Dus wat wil ik hierbij zeggen? Wij gaan over gedeeltes praten over de Bijbel. Waar wij niet moeten gaan denken, maar hoe moet ik het nou brengen? Want jou begrijpt de mens. En wat ik vooral wil tegenhouden is, ben jij nou, of jij, ik verwijs niet naar een van jullie, maar in het algemeen, maar ben jij in staat om te geloven? Nee, ik breng het evangelie duidelijk en ik breng een appel en zeg, wat doe je daarmee? De een gaat zeggen, ik wijs het af en de ander begint de zaad te komen. De uitnodiging om iets met het evangelie te doen is deel van het evangelie. En ik denk, hier is de Heer Jezus een heel goede voorbeeld. Het koninkrijk van God is nabij jullie gekomen. Bekeer jou en geloof dit. Wat moet ik geloven? Begrijpen jullie? Omdat wij de uitnodiging om hiermee iets te doen niet brengen aan mensen. Oh, ik hoor ja God uit van mij en papa. Wat doe jij dan mee? Wat doet jij hiermee? Want jouw eeuwigheid hangt daarvan af. Nou, dit kan verschillend zijn. Je hoeft niet de eerste keer als iemand komt, ik wil je bekeren. Nee, maar het evangelie vraagt een reactie. Nadat Petrus gepreekt hadden, wat moeten wij doen? Nee, wacht maar tot de Heer in jouw leven bekeer jou. En weet je, daar zijn mogelijk mensen in die 3000 geweest, wat zich bekeerd hebben en dus was niet echt en alles. Het is niet jouw probleem. Mij en jouw probleem is om het evangelie duidelijk te verkondigen, mensen uit te nodigen, niet naar jou te komen, maar naar Christus te komen. En om de resultaten aan God over te laten. Bekering is verstandelijk. Dus als je het evangelie gehoord hebt, dat is een verstandelijke aspect. Het is niet alleen een emotie. En hier wil ik ook iets zeggen, dat wanneer wij met kinderen praten, wij vaak een van de eerste dingen wat wij over praten is, heb jij al eerder met de Heer Jezus gepraat? En als een kind zegt ja of gepraat, heeft iemand jou het evangelie uitgelegd? Ja. Maar waarom kom je nu weer naar mij? En als je doorpraat, dan kom je achter, het was een emotionele moment. Hij zat in een club of hij zat daar en zegt, wie wil in de Heer Jezus geloven? Natuurlijk, alle kinderen willen in hem geloven. Maar hij snapt niet waar het evangelie gaat. Hij begrijpt, en dan wil ik zeggen met volwassenen ook, niet dat hij verloren is, dat hij een verlosser nodig heeft. Hij begrijpt niet wie de Heer Jezus is en dat hij hem kan verlossen. Daarom komt hij terug. En hij gaat terugkomen in een spiraal, gaat maar naar beneden. Zeker, niet zeker, zeker, niet zeker. Dus verstandelijk. Verstandelijk gaan wij inzien dat wij zondaren zijn. En dat ik persoonlijk verantwoordelijk ben. Voor wie ik ben.
So 'n heleboel jare gelede hier in Nederland was daar 'n moord, 'n jonge man of iets. Ek kan my die feite nie onthou, maar wat vir my so glashelder uitstond. Op het nuus, weet jy wat vroeg die mense die eerste keer? Wie was sy ouders en waar is hy opgegroeid? Want daarom doet hy dit. Dus ek ben 'n slagoffer van my omstandighede dat ek so reageer. Sosiale wetenskappe. Nee, jy bent verantwoordelik. En jy gaan voor God staan. En jy gaan moet verantwoording doen vir die verkeerde dinge. Ek loop 'n pad met 'n jong man op dit moment. Die ernstig siek is al wat ek kan sê. En weet julle wat gebeur nu? Voor hy voor die operasie gaan. En hy begin al sy sondes van die jeug af. Jong man, ja, met my ouderdom is dit 'n jong man. Van sy jeug af begin hy te belyde en hy wil dit goed maak. Maar hy is al 'n gelowige. Kennis is so, maar jy moet weet van die begin af, ek ben skuldig voor die Here. En die heerlike van ons boodskap is, wy aanbidde nie te God wat vir jou gaan sê, ek sal maar eers daaroor nadenke of ek jou wil vergewe. Nee. Hy wil vergewe. Wow. Is toch geweldig. Dus kom na hom. Bely jou sonde. Die bevrydendste ding wat jy in jou lewe kan ervare is, as jy, kan ek nou maar sê, geestelik weet, die wetenskap, my sonde zijn vergewe. Lees maar jou, David se belydenis in Psalm 32. Hy het sy sonde bedek na alles en hy is siek geworden daarvan, totdat hy het aan die Here bekend gemaakt heb. My bringe 'n sondeloze evangelie. Het is geen evangelie. Dus emotioneel ook. Het zeg je moet in tranen huilen of het, maar als jij weet wie jij bent en jouw zonden staan voor jou, mensen dan, dit raakt jou. Sommige mensen komen erachter, later, bekering gaat dikwijls gepaard met berouw. Nou zien wij hier, welke berouw, dit is nou Zacchaeus. Je hebt niet gezien, hij huil of iets. Maar wat heeft hij gedaan? Toen hij tot geloof kwam. Toen zei hij, ik ga restitutie maken met allemaal die ik benader. Dit betekent, hij heeft inzicht. Ik ga mensen viervoudig terugbetalen. Zijn ogen gingen open wie hij is. Dan kreeg je de andere kant, Judas heeft ook berouw. Maar het was niet oprecht, het was te laat, het is alles. Hoe en wat is het verschil? Laat het aan God over. Wij zijn te dom om het uit te werken. Wij zijn miertjies. Kan je nou denken dat de mier, als je hem uitlegt, de grote groene gedrondeer trekker. Oh, die met die wiel, oh, vreselijk. Nee, jij bent een mier. Bij hem ging het niet. En dan hier ook de rijke jongeling, ook. Die Here confronteerde man en hij staat in een van die evangelies ook. Hij had hem lief. En ik denk hij heeft hem nog steeds lief gehad toen hij wegliep. Niet van, oh, jij keer je rug op mij, nou. Nee, een gebrokenheid. Wat was de issue? Waar ging het om? Dit wat tussen jou en mij staan, verkoopt het. En volg mij. Het is bekering. Dit is een emotionele aspect. Dan wordt er verhaal verteld. Een van die rijkste evangeliepredikers in Amerika.
En hij was bezig om te praten over, weet, als jij geld gee, en ik weet, nou, natuurlijk vooral naar hem toe. Hij zegt, dus hoe ik begon. Toen ik begon heb ik alles wat ik gehad heb gegeven. En kijk waar ben ik vandaag. En voor hem zat een vrouwtje. En ze zegt, I dare you do it again. Ik daag je uit, doe het weer. Begrijp je? Dit vraagt jou iets. En het betekent niet, voordat ik naar de Here kom, moet ik alles. Het is een proces waar jij vaak komt en zegt, dit wil ik ook prijsgeven. Ik herinner mijn ouders, mijn moeder vooral. Ik kwam op 12, 13-jarige leeftijd op een kamp tot geloof. En die tijd, nou gaan jij door de mand vallen over je ouderdom hoor, hebben wij platen gehad. 7 singles. Weet jullie wat dit is? Steek je hand op. Het zijn de oude mensen. Jullie hebben nu appjes en cd's en al die dingen, maar het zijn zo'n plaat met zo'n dingen en dan hoor je muziek, hij draait. Weet jullie wat? Een beetje al gezien? Ja, jullie weten. En ik heb muziek geleerd en ik heb geluisterd. En hoe meer ik naar die muziek luisterde, kwam de overtuiging, ik kan niet meer daarnaar luisteren. Dit kan niet meer. En mijn moeder kwam terug en ik heb een mooi vuur gemaakt en ik zit verbrand. Hij zei, wat doe jij? Mama, ik kan niet meer naar die goed luisteren. Het is niet direct, een paar maanden later. Maar er is iets bij jou, ik wil het niet meer doen. Ik wil alles wat tussen mij en de Here kan staan, wegdoen. En het vat iets van jou. Daarom de wil. Bekering vraagt, verstandelijk, inzicht, emotioneel. En de wil, dit houdt een verandering van richting, een vernieuwing van jouw wil. Toen jij tot geloof komen, dan zegt Paulus ook, hij schrijft en hij zegt, als je in Christus bent, ben je een nieuw schepping. Zonderloos, nee, hij zegt dan, je begint anders denken. Jij ziet wie Jezus is. Jij ziet wat dit evangelie is. Jij ziet wie jij bent. En je begint anders kijken naar alles. Alles is nieuw geworden. Dus het evangelie heeft de impact op jou. We gaan straks ook over geloof nog iets zeggen. Maar is dat daar een hele proces plaatsvindt. En soms zijn wij te snel om te zeggen van, oh, weet jij hebt Jezus nodig. Oh, ja echt, ja, je hebt hem nodig. Jezus en jullie vooral, neem hem aan. Geen idee waarover het gaat. Hoe heeft de Heer Jezus, hier zijn ook, lees de volgende teksten en bespreken dit. Dus jullie hebben je huiswerk. Deze groep zo, Handelingen 16 vers 30 tot 31. Jullie middelblok, Handelingen 19 vers 18. En Handelingen 20 vers 21. Nou kijken wij een beetje ook dan de discipelen. Jullie hebben de eerste, jullie de tweede en jullie de derde. Ik geef jullie 2 minuten om daar iets overzinnigs te zeggen. Ik moet leren om daar naar achter te gaan, dat ik die mensen ook kunnen betrekken. Wat vallen jullie op in de tekst wat ik jullie geef? Wil je hem net weer lezen, dat allemaal het kan horen? Kom wij luisteren, want jullie hebben nou niet allemaal dezelfde tekst. En hij bracht hen naar buiten en zei, Heere, wat moet ik doen om zalig te worden? En ze zeiden, geloof in de Heer Jezus Christus en u zult zalig worden, u en uw huisgenoten. En wat zeggen jullie daarover? Ja, het is eigenlijk heel makkelijk. Wat? Gewoon geloven. Ja, maar nu komt de vraag op. Nee, dat ik eens jullie groep vragen. Daar. Wat is jullie tekst? Kom, iemand hem lezen, ik geef hem hier.
En velen van hen die geloofden kwamen hun zondige daden belijden en bekennen. Geloven, en dan komen ze hun zonde belijden. En dit is Efezen, hè? En wat gebeurt dan nou? Kijk het even. Ja, dus het is nadat ze tot geloof gekomen zijn, beseften ze wie ze waren. En wat heb zij toen daadwerkelijk daarna gedaan? Al hun boeken en occultische dingen gaan verbranden, hè? Ja, precies, dat is een vers 19. Velen ook van hen die toverkunsten uitgeoefend hadden, brachten hun boeken bijeen en verbrandden die. Ja, nogal een aardig bedrag. En jullie tekstvers? Ik ga iets naar achter. Ja, kom maar niet uit. En ik heb zowel tegenover Joden als Grieken getuigd van de bekering tot God en het geloof in onze Heer Jezus Christus. Ja, wat wij hierin zagen is dat de bekering hier voorafgaat al aan Christus vertrouwen. Dus dat ze anders over God zijn gaan denken, anders over zichzelf gaan denken. En vanuit daar de Heer Jezus hebben vertrouwd. Oké. Of dit specifieke volgorde we voorstellen, maar beide aspecten komen naar voren. Dus in de Bijbel, in de Handelingen, wordt vaak gesteld, wat jullie hebben, geloof in de Heer Jezus. Nou. En dit wordt vandaag ook. Sola, weet, fidei, geloof, alleen geloof, ja. Maar dit houdt meer in als net zeggen, ik weet Jezus bestaan. Ik weet wat hij gedaan heeft. En dan zie je in de volgende tekstversen wat wij doen, daar is meer als net, ik geloof in Jezus. Daar komt levensverandering. En als ik het zo kan uitdrukken, jullie gaan mij dit ook weer zien doen, met kinderwerk, kan ik weer over praten. Dus jij wandelt op een zekere manier in een zekere richting. Je ogen gaan open, jij ziet wie Jezus is, de waarheid raakt jou. En je keer jou op van de verkeerde levenswandel. Perfect? Nee. Maar je gaat een andere richting op. Kijkende naar Jezus, op wie jij vertrouwt. Die twee kan je niet scheiden. Goed. Geloof is je vertrouwen te stellen op. Dat is ook een verstandelijke element. Oh, jij gaat niet iemand vertrouwen als jij zo iemand niet kent. Ga jij maar naar een vreemde kind en zeg, kom, spring. Hallo, dat is mijn papa. Je weet. Ik ken hem. Ik weet, hij is betrouwbaar. Dus duidelijk, dit is wat Berkhoff ook zegt, dat jouw vertrouwen is ook een verstandelijke element, een positieve erkenning van de waarheid. Jij kan niet tot geloof komen door een gevoel. Je komt tot geloof over de waarheid met een gevoel daarbij. Dat is goed, maar ik luister naar een gesprek wat iemand zei van een van die inbelprogramma's in Amerika. Weet, dan kan jij naar die mensen wat voor advies geven. Maar zij is een christen. En de man wat toen met haar gesproken heeft, vroeg haar, maar hoe weet jij is een christen? Oh, ik heb de telefoonnummer naar de Heer. Ik bel hem. Maar wat moet ik nou meer? Wat is dit? Nou, ik heb één dag dit en dit en dit. Toen kwam er zo'n warm gevoel over mij. En van die tijd af praat ik met hem. Zou jij dit accepteren? Nee. Maar wie is hij? Wat heeft hij gedaan? Waarom? Het is niet de feeling. Begin hier. Oeps. Emotionele element. Is het diepe overtuiging. Moet jij altijd huilen en dit? Mensen, ik wil zeggen, jij gaat nog veel huilen over dingen in jouw leven. Op de pad zelfs daarna, wat je achterkomt. Ik wil iets zijn, maar kan niet. Maar dit raakt je emotie. Dit is echt waarheid van ik weet wie God is en wie ik ben. Diepe overtuiging en erkenning van de waarheid van wie God is en wie jij bent.
en 'n wilselement. Sprak ook met 'n man. Heel jong tot geloof gekomen. En daarna moes hy keuses maak. Het gaan feeste en alles. En die Here het gezegd, nee. Maar hij heeft het niet gevolgd. Hij ging maar weer mee. Nou, ik geloof het werk wat God begint. Hij zal het weer voleindig. Hij zal die makker weer binnenhalen. Maar hoe jij bij je uitpunt komt, gaat je zoveel verdriet geven. Jij komt bij de Here en neem de besluiten wat hij voor jou duidelijk zegt. Niet dit doen, niet dat. Of je gaat maar weer teruggebracht worden. En Veritas heb ik een uitdrukking. Wij hebben een kat gehad. Zijn naam was Willy, hij is overleden. En in de derde les van Veritas 1 komt daar op een gegeven moment is, hoe groei jij geestelijk? Nou, wat ik soms meer moeite heb, is dat wij allemaal, nee, soms niet, maar vaak, mijzelf ook, dat als jouw geestelijke groei van A tot Z uitgebeeld kan worden, nee. Dan doen wij allemaal alsof wij bij X, Y, Z zijn. Je weet, ik ben nou al zo heilig en geestelijk en dat. Terwijl ik misschien bij CD zijn. Weet jullie wat doen die Here? En dit wat ik nou voor jullie wil zeggen. Wij hebben een kat gehad. En ik heb de kat van het begin achter zijn nek gepakt. En als hij iets doet wat hij niet meer, dan gooi ik hem uit. Het is niet, oh kom. Hij weet al. Hang hij. Hier ga ik. Vooral hij moet niet in de huiskamer komen. En ik ben de enige wat het gehandhaafd heeft. Dus kom ik de trap af, dan zie ik daar René. Maar de hele huiskamer zit vol met familie en gezin en alles. Dus dan werkt het veel moeilijker. Maar hij wist waar hij met mij staat. Maar wat wil ik hiermee zeggen? Wat de Here met ons doen. Als wij voordoen, wij zijn bij X, Y, Z. Hij pakt jou. Hier ben jij. Eerlijk. Dat is een kenmerk van een christen. En in jullie groepen gaan jullie groeien en alles. Probeer niet iets zijn. Weet je hoeveel mensen komen in problemen over mensen wat voordoen, ze zijn bij X, Y, Z, niet daar dichtbij zijn en advies geven en dingen. Nee, je zit een gebrokenheid. Ik heb ook daar meer last en daar meer. Dus dat wilselement ook. Geloof is MacArthur. Ja, wat een man geweest, maar goed. Sondaars van nu horen niet alleen dat Christus hen willen ontvangen zoals ze zijn, maar ook dat hij eigenlijk jou wil laten blijven zoals je bent. Het evangelie is, jij komt bij de Heer Jezus jij moet radicaal veranderd worden. En ik weet, maar het is dat initieer de eerste bekering. Dat is een radicaal, ik ga nu die kant op. En dan sterkte, seconde bij seconde bekeren. Voor de rest van je leven wat je achterkomt. Maar dit moet ik ook neerleggen en dat. De mensen wat Veritas gevolgd het Colossense 3. Nee, leg ook nog dit af. Leg ook nog dat af. Vele gelovigen ten onrechte dat zij tot Christus kunnen komen, vergeren en onsterfelijkheid kunnen ontvangen en dan verder kunnen leven als ze willen. Dan moet jij onderzoeken of jij in die geloof bent. Als dit jouw houding is. We hebben zelfs mensen hier gehad, verleden, wat zelfs in de groepjes pornografie met elkaar delen. Klopt niet.
Ga onderzoek of jij in het geloof bent. Het is een andere zaak om te zeggen, ja, dit is iets en ik worstel daarmee en dit, ik wil daarmee breken. Dus daarmee worstel heel veel christenen met iets in zijn leven, dat is waar. Maar alleen de objectieve feiten wordt ook soms genoemd. En dat is ook verkeerd. Mensen daar zijn theologen wat alles voor jou kan uitleggen. Maar weet je, de duivels hebben het ook gedaan. Hier, Jacobus schrijft en zegt, jij gelooft God is één, jij gelooft dit van God, maar dan zegt hij duidelijk, de duivels geloven het ook en zij sidderen. Dit is een kennis en een inzicht en de waarheid wat jij bij staan, maar dus ook, ja, dat verandering wat moet komen. Geloof en bekering, de B's. Hier zijn een paar B's wat ik wil noemen. Het is heel klein en het is heel eenvoudig, maar dit begin en het heeft een aspect, niet altijd begin, maar een besef. Wie ben ik? Wie is God? En als jij ziet, als je met iemand praat, het kwarkje valt niet, kan jij hem niet tot de Here leiden. Naar wie leid je hem? Dus dat is een besef. Realiseer zich, kom in het licht van Gods woord en men wordt eerlijk. De schat is de Heer Jezus, dus dat is een besef. Een realiteit, een realisme wat inkomen. Het volgende B is een berouw, een verdriet, verslagenheid, een wetenschap. Party mensen is nuchter en zeggen, oei, dit is wie ik ben. Oei, ja, nee dit. Maar ik wil het niet zijn. Een berouw is niet alleen een emotie, maar is een inzicht. Ik kan niet zo doorgaan. Een belijden, erkennen. Belijden is, ik ben het met God eens over wat Hij in zijn woord zegt, over wie ik ben. Niet, ja, maar dat is nog een tekst en ik weet al die excuses en smoesjes en dingen. Belijden. Belijden is, jij komt in het licht en je zegt, ja Heer, hier ben ik. Dus wie ik ben. Maar ook breken. Een begeerte, ik wil dit niet zijn. Ik wil niet op de oude trant doorgaan. Help mij, Heere, dat ik anders ga doen. Dus neem afstand van verkeerde, dus dan moet soms restitutie gedaan worden. Dit zijn de dingen wat de Heere dus breek. Als jij wil vastklampen aan je oud leven, ga je in problemen komen. Je kan niet op twee gedachten zinken. Ik wil dat oud leven weg. Ja. Wil je met restitutie wat Zacchaeus deed in zijn belofte van het Ja, waar ik iemand, die zien, dit is nogal een kenmerk, bedankt voor de vraag hoor. Dus een kenmerk wat naar voren komt, is niet, ik moet nou mijn dingen weten, nee, ik zie wie ik ben. En misschien zit jij nu in besef, daar is iemand wat ik benadeeld heeft. Ik wil goed maken. Ik wil vergeving vragen. Buigen voor zijn heerschappij, en nou komt de volgende een ook bij, maar buiging is, ik krijg een nieuw meester. Satan was mijn meester, ik ben mijn meester, ik ben mijn baas, ik ga zo verder. Nee, ik buig nou voor de heerschappij van Christus in mijn leven. Hij heeft het voor het zeggen. En dan de laatste is,
ek gebruik nou maar 'n blydskap, nie allemaal het direk blydskap of so, soos Saggeus, maar daar kom 'n tipe dankbaarheid, byna 'n opligting as jy tot die Here Jesus kom, want jy het so 'n sware las op jou rug gedrage, van sonde, en jy kan dit so afleg. John Bunyan, de Christenreis, kwam ook op 'n punt af. Hy kon sy las kwytdra. En daarom sê die Here Jesus, allen die vermoeid en belast is. En wij hebben weer gaan verpsychologiseerd. As jy hang-ups hebt en as jy uit jou verlede jou moet accepteren, nee. Wanneer jy vermoeid en belast bent over wie jy bent en dat jy sondaar bent, kom na my en ek sal jou rus geven. Hy is die een. Daar zijn zoveel van die dingen wat wij wegmoffelen. Nou, boeit me maar, ja, ik heb zo last, want ik heb zo slecht zelfbeeld en ik worstel met wie ik ben en ik wil geaccepteerd worden. Kom bij de Here Jesus, het is jouw grootste nood. En Hij zal jou rust geven. Weet jullie, dan maakt het niet meer zo, het maakt niet uit wat de mensen van mij denken. Ik ben geaccepteerd en vergeven door God. Bekijk jullie het maar. Is toch veel beter. Goed. Hoe heeft de Heer Jezus aan zijn discipelen gezegd? Hoe heeft hij het gedaan? Lucas 24. Dan wil ik net hier, als wij naar Lucas 24 gaan, wil ik jullie net daarop wijzen hoe hij toch aan het einde van zijn leven gezegd heeft wat hij moet doen. (46) En hij zei tegen hen, zo staat het er geschreven, en zo moest de Christus lijden en op de doden, uit de dood opstaan op de derde dag. Dus daar zijn de feiten. We gaan straks weer net even naar 1 Korinthe kijken, maar nou kom hij daarbij. In zijn naam moet onder alle volk bekering en vergeving van zonde gepredikt worden. De beginnende in Jeruzalem. Bekeren. Onder alle volkeren. En vergeving. Weet jullie wat is de diepste nood van elke mens? Is niet, ik moet een beter zelfbeeld krijgen, ik moet financieel, ik moet mijzelf laten ontplooien. Zijn diepste nood is, hij moet van God horen. Ik heb jou vergeven. Je bent gereinigd. Dat is jouw diepste nood. En al die andere hang-ups zal hij beginnen uitsorteren. Ik wil jullie toch meenemen. Ik wil daarmee dan, zal weer pauze. Naar Lucas 10. Mensen wat Veritas 4 ooit voor een exegese hiervan doen en is altijd een eye-opener voor de mensen. En zie, een wetgeleerde stond op om hem te verzoeken en zei, meester, wat moet ik doen om het eeuwig leven te beërven? Heer, wat moet ik doen? Ik wil bij u komen. Wat moet ik doen? Ik wil eeuwig leven. Duidelijk. En dan zegt de Heer Jezus, feiten. En hij zei tegen hem, wat staat er in de wet geschreven? Wat lees u daar? En hij antwoordde en zei, u zult de Heer je God liefhebben met heel je hart, met heel je ziel, met heel je kracht en met heel je verstand en uw naaste zoals uzelf. Dus mensen, laat ik nou net eerst daar zeggen, wanneer jij tot geloof komt, wordt het werkelijk.
God wordt alles. En jou naaste is jezelf. Jy keer jou weg, al onze manier en al die wetenskappe wat wij, dit kyk so na binne, maar nou komt die Heer Jezus en hij zegt, oké, en jou naaste is jezelf. Heel interessant hier, jou naaste is jezelf, uit sommige van die wetenschappen eigenlijk allemaal zeggen, jij moet jouzelf lief hebben. Voordat je eigenlijk God en je naaste goed kan leven. Wat? Hij zegt eigenlijk hier, jij moet van groente houden, jij moet van, zeg maar, fruit houden, zoals je reeds van snoep houdt. Jij moet je naaste lief hebben, zoals wat jij eigenlijk jouzelf verafgoedt. Jij staat in het midden van jou. En wanneer God jou verandert en jouw naaste jou verandert, God jou verandert, jij begint zien en je verandert, dan kijk je anders naar naaste en je kijkt in de hele tijd naar je. Ik moet het. Maar nou gaan hij verder. En nou komt de vraag wat vele mensen vragen. En dan zeggen ja, nou wie is mijn naaste? Nou, jullie kennen het verhaal. Ging een man, hij werd overvallen, de priester, de leviet, allemaal liep langs en hier komt de barmhartige Samaritaan. En dan in vers 36. Wie van deze drie denkt u dat de naaste geweest is van hem die in de handen van de rovers gevallen is? En dan zegt hij, en hij zei, degene die hem barmhartigheid bewezen heeft. En dan komt de interessante. Jezus zei tegen hem, ga hier en doet u evenzo. Nou, goede werken redt mij. Dat is wat er staat toch. Als je exegese doet, nou goed kijk, dan zie je wat hier gebeurt. Dus hij vraagt aan het begin, hoe moet ik eeuwig leven krijgen? Hoe moet ik gered worden? Nou, ik word gered als ik God volkomen lief heb. Weet wie hij is, wat het is. En ik zie mijzelf, dat hele ding. En mijn naaste zoals mijzelf. En dan weet de Heer Jezus dus het probleem van die makkerkie. Want hij wil eens die naam van die barmhartige Samaritaan noemen. Nou, hier komt het. De barmhartige Samaritaan is niet voor ons gegeven primair dat ik moet barmhartig zijn. Dit is gegeven, en dan moet jullie het goed laten bezinken, als bewijs dat als jij tot geloof komt, heb je hart voor jouw naaste. En dan zegt hij, gaan doen jij dit nou maar. Maar hij weet, hij zal het niet lukken. Mag ik jullie nou maar even, is voor ons allemaal iets. Heb ik een hart voor mijn medebroeders, zusters, want daar begint het, mijn familie. Want dit is een bewijs dat jij gered bent. En met deze, vorige keer heb ik jullie met zo'n confrontatie uitgestuurd. Gaan denk hierover na. Het is niet, ik moet barmhartig zijn. Ja, er staan hoeveel tekstversen in de Bijbel ook. Maar het zegt eigenlijk in die context, als je tot geloof gekomen bent, houd je van God en houd je van jouw naaste. Anders val je door de mand dat er fout is met jouw geestelijk leven. Pauze. En ik hoop jullie geniet van de... Oh, hier komt Arjan. Oh.